رمضان ده رحمة من ربنا نعمة. Salam alaikum mensen en welkom bij een nieuwe storytime. Deze storytime is wat anders dan de andere storytimes die ik normaal gesproken heb gemaakt. Met deze storytime, mijn storytimes die hebben altijd een vaste boodschap. Iets wat ik heb meegemaakt uit mijn leven wil ik uiteindelijk omzetten in een boodschap wat ik dan vervolgens weer kan doorstoten naar jullie. Het is nu het einde van het schooljaar, werkjaar voor heel veel mensen. Kijk, ik werk gewoon... Ik heb niet echt vakanties en mijn ritme van alles is anders, weet je. Ene keer heb ik 5 dagen niks te doen, andere keer heb ik weer 7 dagen heel wat te doen. Dus mijn leven en ritme is sowieso anders dan de meeste mensen. Maar ik heb ook die schoolritme meegemaakt. En dit is eigenlijk meer een boodschap voor iedereen die een beetje daarmee te maken heeft gehad. Ik denk dat deze titel misschien wel wat mensen doet laten schrikken. Omdat ze denken van oké, jij bent een bekend gezicht. Jij bent bekend, jij kent heel veel mensen, heel veel vrienden, familie om jou heen. En hoe kan het dan dat jij jouzelf eenzaam voelt? Op dit moment voel ik mij niet eenzaam. Laten we dat even duidelijk zeggen. Dit is een storytime. En ik heb mij heel erg eenzaam gevoeld een periode in mijn leven. En het, in de periode in mijn leven, dat ging als volgt. Het was de tweede klas. Ik zat in de brugklas. Ik deed daar HAVO, VWO. En vervolgens, ik wilde heel graag VWO halen. Ik wilde dat heel graag halen. En dan moest je een bepaald aantal punten hebben. Dus je moest gemiddeld, voor heel veel vakken moest je een 7 staan. En dat lukte mij gewoon net niet. Ik kwam een paar punten tekort. Dus ik ging naar HAVO toe. Ik was een beetje gedemotiveerd. Ik dacht van oké, ik heb echt mijn best gedaan. Maar het lukt gewoon niet. Dan moet je ook gewoon irrealistisch blijven. Moet je gewoon zeggen van oké, VWO is misschien niet voor mij bestemd. HAVO is wat beter voor mij. In die tijd kon ik dat nog niet accepteren. Tweede klas HAVO. En ik dacht bij mezelf van ik was randje van VWO. Dus HAVO zal wel heel makkelijk zijn. Dus wat ging ik dat jaar doen, die tweede klas? Rustig achterover. Niet leren voor toetsen. Geen huiswerk maken. Ik ging gewoon naar de toetsen toe en ik maakte ze uit mijn hoofd. En in die tijd kwam een systeem op gang. Dat heette Magister. Heel veel mensen die kennen dat wel. En Magister was ervoor bedoeld om jouw cijfers te checken. Maar ik snapte dat hele systeem niet. Dus ik checkte ook niet mijn cijfers. Ik wist alleen mijn cijfer als ik naar de lerares ging en vraag van wat sta ik voor mijn... Wat is mijn gemiddelde? Kunt u even kijken. Maar ja, daar lette ik dus niet het hele jaar op. En ik hoorde af en toe wel een cijfer van oké, je hebt daar een 5 voor, daar een 6 voor. En ik dacht van mezelf van dat zal wel goed komen. Niet weten dat ik rekening moest houden dat sommige cijfers, die tellen 2 of 3 keer mee. Die dingen hield ik allemaal geen rekening mee, omdat in de brugklas ging het zo makkelijk. Ik dacht bij mezelf van, dat komt wel goed joh. Einde van het jaar kwam eraan en op een gegeven moment kreeg je dan te horen van oké, ga je over ja of nee. En op een gegeven moment die leraar die zei tegen mij, ik wil graag met jou een gesprek aan, want ik zie dat jij het einde van het jaar niet gaat halen. Ik dacht, einde van het jaar niet halen? Hoe bedoelt ik ga het einde van het jaar niet halen? Ja, je cijfers zijn niet zo goed en dit dan. Ik dacht van, ik had heel diep besef. Ik dacht dat ik er wel goed voor stond, want ik begreep de dingen wel. Maar mijn cijfers, die waren niet zo denderend. Dus hij zei van, luister, jij moet dit en dit nog gaan doen om dat op te halen. Ja, je weet hoe moeilijk het is als je aan het einde van het jaar nog heel dat stof van heel dat jaar nog een keer moet gaan leren. En dan voor die laatste eindtoets een goed cijfer moet gaan. Dat lukte mij gewoon niet. En ik bleef dus in de tweede klas, bleef ik zitten. Dus van HAVO, van net geen VWO halen in de eerste klas, naar in de tweede klas op HAVO blijven zitten. En dan blijf je zitten. En ik had het nog nooit meegemaakt. Ik was geen vroege leerling, maar ik had de optie gekregen op de basisschool. Toen zeiden ze tegen mij van hij mag een klas overslaan. Maar toen zei mijn moeder, weet je wat, laat hem maar lekker met zijn leeftijdsgenoten, is goed voor hem. Dus ik had een vroege leerling kunnen zijn. En op een gegeven moment, de eerste keer dat ik blijf zitten. Op een gegeven moment, ik zie al die leerlingen, die gaan weg. Al mijn klasgenoten, iedereen met wie ik omging, die gingen weg. Hadden andere roosters, kregen zij. Ze gingen naar een ander gebouw toe, want onze middelbare school, die kende 2 gebouwen. Zij gingen naar een ander gebouw. Ik bleef daar. Dus ik kwam opeens in een omgeving van allemaal mensen die ik niet kende. Ik kende ze niet, ik was niet bevriend met hun. Ik was wat ouder dan hun. Dus dat was heel moeilijk voor mij in die tijd om met hun, je weet toch, om te gaan. En ik voelde mij heel erg eenzaam in die tijd. Ik voelde mij heel erg alleen. Want op school, ja, ik ging naar school toe en ja, de stof kende je al. Dus je ging daar alleen naartoe om aanwezig te zijn. Ook weer daar, ja, het was moeilijk om met mensen in het begin om te gaan. Het was moeilijk om kennis met ze te maken. Puur alleen omdat ik er gewoon niet aan gewend was. Weet toch, ik ging elke keer gewoon met leeftijdsgenoten. En dan kende ik wel iemand daar of kende ik wel iemand daar. En dit keer kende ik niemand. Ik voelde mij eenzaam, ik voelde mij alleen in die tijd. Enige plek waar ik mij echt kwijt kon,
En dat was ook de reden waarom ik denk ik mijn eenzaamheid soort van heb overwonnen. Dat was door middel van mijn sport. Ik deed taekwondo jarenlang. En toen ik naar taekwondo ging, dat deden we dan 4 keer in de week of zo. 4 keer in de week en daarna train je nog zelf trainen. Daar kwam ik wel al die mensen tegen die ik kende, die ik chillde. Maar ja, dat was alleen maar in de avond een uurtje trainen en daarna nog een half uurtje gezellig doen. En daarna is het weer, ik zie je later. En dan zit je de volgende dag weer 7-8 uurtjes op school met allemaal mensen die je niet kende. En toen dacht ik bij mezelf van, door middel ook van mijn sport, van de discipline die ik kreeg. Dus ik voelde mij ook zekerder, weet je, als je veel sport. En dat was eigenlijk mijn uitlaatklep. Mijn trainingen, dat waren mijn uitlaatkleppen. En dat was de manier waardoor ik uiteindelijk, zeg maar, mijn eenzaamheid heb kunnen overwinnen. Want door zelfverzekerd te zijn, ga je ook gewoon in contact raken met andere mensen. En ik dacht bij mezelf van, laat mij gewoon eventjes, ik weet, ze zijn wat jonger als ik, ik ken ze niet, maar laat ik gewoon contact met ze leggen, proberen bevriend met ze te raken. En dat deed ik. Ik ging gewoon vrienden en uiteindelijk, tot de dag van vandaag heb ik nog steeds contact met ze, ben ik gewoon bevriend met ze geraakt. En zelfs later ben ik nog een keer blijven zitten dus. Maar toen had ik al die gevoel van, oké, je weet toch, I got this, dit is geen probleem, ik voel me niet meer eenzaam. Maar ik heb me dus eenzaam gevoeld in mijn leven. En ik merk ook dat heel veel mensen daar ook last van hebben. Er was laatst een onderzoek waaruit blijkt dat 1/3 van de jongeren uit Den Haag, die voelde zich eenzaam. Of die heeft zich ooit eenzaam gevoeld. En dat lijkt me heel moeilijk, weet je. Niet iedereen die heeft een sport of een uitlaatklep wat die kan doen om vervolgens weg te gaan uit die eenzaamheid. Dus ik werd benaderd voor een evenement vanuit de gemeente en dat heette Happy 070. En dat was bij de Haagse Hogeschool. Een school waarvan ik dacht van oké, daar ga ik dus later les volgen. Maar uiteindelijk, je ziet het. Het heeft niet zo hoeven te zijn. Dus voor de Happy 070 wilden ze in plaats van een eenzame of een depressieve evenement organiseren, wilden ze juist een happy evenement organiseren. Ik dacht bij mezelf van oké, ik ga daar langs, ik ga proberen met wat mensen daar te praten. En ik ben eigenlijk benieuwd, dus daarom zeg ik ook dat deze storytime wat anders is dan normaal. Ik ben benieuwd hoe andere mensen kijken. Zijn andere mensen wel eens eenzaam geweest? En zijn andere mensen, hoe zijn die eruit dan gekomen als ze ooit eenzaam zijn geweest? En geloof me, de antwoorden, die zullen je verbazen. Wat betekent voor jou gelukkig zijn? Voor mij gelukkig zijn is een stabiele leven. En een stabiele inkomen hebben. Een vrouwtje hebben. Eigen huisje hebben. Mijn kinderen, vrienden, samen zijn. Gezelligheid. Geloof. Belangrijk. Geloof in jezelf, geloof in God. Dingen te kunnen doen die ik leuk vind. Eigenlijk heel simpel. Ja. Vrije tijd hebben, potje voetballen. Gewoon lekker met vrienden zijn. Ik denk dat gelukkigheid bestaat vooral uit gezondheid. Ja, en je familie. Ben jij zelf wel eens eenzaam geweest? Ja, die momenten die heb je altijd wel, dippen, hè? Het moment dat je down bent. Ja. Maar ik denk dat het... En hoe komen die momenten in jouw leven? Als je hoort van vrienden en familie dat ze zijn getroffen door een ernstige ziekte. Ik denk dat zijn wel de down momenten in je leven. Ja, ik denk vooral momenten dat het af en toe even wat lastiger gaat. Ja, misschien met geld of zo, hè, toch? Ja, met geldproblemen. Dat je misschien een baantje hebt, dat je niet goed bij kan verdienen of zo, of kan verdienen. Dan, ja. Je wilt ook iets leuks voor jezelf halen, toch? En hoe kom je daar weer bovenop? Familie man. Familie helpt veel. Praat met je ouders, is belangrijk. Binding. Ja, wees samen met de familie. Wij zijn eigenlijk, onze afkomst komt uit het Middellandse Zeegebied, macho-cultuur. Dan is het niet zo tof om over je gevoelens te praten. Toch af en toe wel moeilijk om naar iemand toe te durven stappen. Weet je wel? Dat is toch wat zwakte wat je laat zien. Ja. Maar wat nou als iemand daar moeite mee heeft? Ja, je kan bijvoorbeeld een dagboek gebruiken, dingen opschrijven, zodat je het kunt relativeren. Want je hebt eigenlijk een verschil tussen ratio en emo. En dan is het goed om bijvoorbeeld gevoel te proberen te kanaliseren, weet je, op een rationele manier. Ja, probeer iets te zoeken voor diegene dat hij wel zijn houvast kan hebben. Dat kan zijn in muziek, dat kan zijn in hobby's. Iets wat voor diegene misschien eten maken, ik zeg maar wat hoor. Ja. Maar echt, probeer iets persoonlijks op te zoeken. Probeer te relativeren. Want weet je, er is zoveel waar je druk over kunt maken. Ja. Dat is misschien ook wel een keuze, denk ik. Okay. Dus jij die nu kijkt, die zich misschien eenzaam voelt of die zich misschien depressief voelt, het komt sowieso allemaal wel goed. Probeer een uitlaatklep te vinden. Probeer, als je erover kan praten,
Praat erover met mensen, praat erover met je familie, praat erover, denk niet aan taboes of wat dan ook. En als je er niet over kan praten, zoek dan een ander iets waar je heel, wat je het leuk vindt om te doen. Ga sporten, ga van alles gamen, kan bijvoorbeeld een uitlaatklep zijn. Ieder mens is anders, ieder mens kan zichzelf uitlaten op een andere manier. Dus daarom, ik hoop dat je wat hebt gehad aan deze storytime en aan deze video. En ik wil jullie sowieso bedanken voor het kijken naar deze storytime. Vonden jullie deze video nou leuk? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Vergeet jullie niet om te abonneren op mijn kanaal. Vergeet jullie ook niet om hieronder rechts achter te laten. Vergeet jullie ook niet om dingen te vergeten. Want zoals jullie weten, sluit ik altijd af met een... Power!